Misschien had jij hem vroeger ook wel, het vriendenboekje. En deze keer vul ik hem samen in met... Jesse Veras Klaver. Lievelingskleur? Groen of blauw. Favoriete foute hit? We hebben net Jean Paul geluisterd. Favoriete track van Jesse Klaver. Ik had vast helemaal vergeten, maar goede herinneringen aan mooie feestjes vroeger waar dat dan werd gedraaid. Waar je helemaal uit je dak ging. Getwerkt? Dat was toen nog niet helemaal het ding. Geschuurd? Soms wel, ja. Ja. Ik kan niet echt twerken. Kan jij het wel? Ik doe soms een poging. Ah ja. Lievelingsdier? Een hond. Kun je die nadoen? Woef, woef, woef. Als je in mijn programma een liedje mocht aanvragen, welke zou dat dan zijn? Dan zou ik denk ik Brabant van Guus Meeuwis aanvragen. Jij komt natuurlijk uit Brabant. Uit Brabant, dus dat zou ik dan dat zou ik wel lekker vinden. Of Martin Garrix. Oké. Okay. Don't Look Down. Don't Look Down. Beetje pompen. Ja, of Seven Years van Lucas Graham. Once I was 7 years old. Waar kan ik je s'nachts voor wakker maken? Ja, frikandel speciaal kan je me s'nachts voor wakker maken. Wat is je selfie hoofd? Dit, zo. Zo. Wat duckface, is je deed een beetje duckface. Ja, ik probeerde het, maar het was niet heel succesvol, hè? Wat is duckface? Doet zo. Zo? Ja. Maar je doet zo, ja. Een beetje kaaklijn. Kaaklijn? Ja, nee, ja, oké, je hebt niet echt een goed selfie hoofd. Gewoon geen selfie hoofd. Wat heb je het laatst geluisterd in Spotify? Denk dat cheerleader was. Van Omi. Ruiten of harten? Harten. Dan had je klaar voor zijn. Een spijkerbroek met of zonder scheuren? Zonder. Dus geen, als Tim Hofman met een kledinglijn komt, dan doe jij dat niet aan? Oh, nee, een spijkerbroek kopen met scheuren vind ik sowieso onzin. Maar mijn spijkerbroeken zijn altijd versleten. Dus er zitten ook regelmatig scheuren in. Dat is voor mij geen reden om ze weg te gooien. Hipsterboy. Hipsterboy. Misschien laat ik mijn snor ook wel staan. Ja. Oké, is goed. De eerste 10 random woorden die in je opkomen. Verkiezingen, liefde, hoop, geluk, vertrouwen, kinderen, duurzaamheid. Q-Music was eigenlijk het eerste woord natuurlijk. Toekomst en eerlijk delen. Dank je, Jesse. Zijn we nu echt goede BFF's? Wij zijn nu BFF's. Ik ga gelijk zo'n hartje kopen. Weet je van... Ik verwacht hem nu echt, hè? Ja, ik stuur hem op. Oké, okay, akkoord. Dank je wel. Hoi. Doeg. Q-Music. You make us Q.